Kom nou terughoor! Ja, maar die bal krijg! Die bal! Die bal! Backwards from his knee. Help! Go guys, that's some more players. Goed daar! On your feet. Stop je dan! Die bal terug uit! Goed daar! Jelle moet help! Waar die bal? Wat doen we? Er is kop geweest! Mijnkies! Kom terug eens, Lien! Kom Roy! Die bal valt terug! Wat hij swing! Kop gaan erop, shit! Kom, Triggies! 4 centimeters, kijk! Daar toch! Sprong op! Yes, please! Hoe niet springen hier, help! Yes! Help!
Roep! Kom, je bent een tackle, voeten! Van hem aan, Rikas, van hem aan! Help! Allez, enfin bon! Iniziando di Dankie! Vies! Kom maar in, Lucen! Hey, kijk! Die komt uit, Leo, man! Kijk voor die bal! Bal terug, terug, bal terug! Hop, schieten! Kom maar hier, Wendy.
Hoi, ga naar de zone! Scoop! Go, Kroos, go! Goed gedaan, Kroos, go! Voy para afuera! ¿Cómo están? ¡Azúcar, pues, de nuevo para Kijk voor de schop. Kom op! Hoek toe, hoek toe! Hoek toe! Wacht, eens kijken hier bij je. Lucien! Hardloop hier! Kijk Roy, kijk als rechtop! Kijk voor de schop! Kijk Roy! Kijk Roy! Mooi, Sjet! Mooi! Draai! Roy, draai! Kijk! Wat zijn? Lekker! Stefan, grote! Kom eens uit. Jij bent!
Beetje harder maar voor. Niels, jij mag weg! Hey, boy! Ja, man! Gaan die man! Gaan die man! Gaan die man! Iemand moet spelen! Allemaal deal, mooi! Mooi! Ja, dat kan, mooi terug, hoi mooi ballen! Mooi balles! Wel pleitjes! Ja, dit zo.